Nou, we hebben de auto volladen met 400 rozen. En die gaan wij samen verdelen over de 10 dorpen hier in de buurt. Dus Nijtjerk en eigenlijk alle aangrenzende dorpen. Mijn winkel Mooi met Bloemen die bestaat dit hier 4-4. En om dat jubileum te vieren hebben we een heel soort acties. En deze actie komt nu gewoon op het perfecte moment. Want het is nu gewoon de tijd om over mensen te denken. En wat ze doen maaien is, we zetten de amers hier deel in het 10 dorpen. En dan maken ze er in uitpakken. Er zit een kaartje aan. En het is de bedoeling dat mensen die naar Ian ta brengen, die het gewoon heel goed broeken kunnen. Ian in de zwaar of Ian die gewoon heel eenzaam is thuis. Je kunt alles wel betekenen. Ian die liefde nodig heeft. En dat is eigenlijk bij onze winkel gewoon versteerd. Mensen blij maakt met mooie producten en een mooi verhaal. Nou, eigenlijk hebben we ook in augustus als het kind het jubileum groots vieren. Dat staat echt wel op een planning. Maar goed, dit is gewoon wel de beste manier om het op dit moment nou te doen.